Ik ben lekker lui vandaag. Ik ben in een slome bui vandaag. Denk maar niet dat ik iets doe. Ik ben liever lui dan moe. Lekker liggen op mijn bed, met geen mens die op mij let. Alles wat ik anders moet, gaat vandaag niet door. Net goed. Vertederend met al zijn bloempjes. Ik wil hem meer en meer. Ik kan er 's nachts niet meer van slapen. Ik leef als in een roes. Het voelt net of hij verbergt zich onder mijn dun geweven blouse. Nog even wachten. Even smachten. En dan mag jij uit mijn la. Dan kan ik hem met fierheid dragen. Mijn bloedeigen BH. Yeah.
iedereen. Vandaag kom ik uit mijn bed, maar met het verkeerde been. De fiets van onze buren, beneden in de hal, die stoort me nu al weken. Vandaag krijgt hij een knal. Vandaag ben ik geprikkeld, een netelig geval. Dat hondje in de Hoogstraat doet er verstandig aan vandaag geen bek te houden. Wilde toch voor me staan. Vandaag ben ik een nare en laat me lekker gaan. En kom ik jou soms tegen, maak dan je borst maar nat. Let heel goed op je woorden, ik ben op oorlogspad. En morgen vraag je maar waar ik gisteren last van had. Ze zijn een plaag voor ieder gezicht. Ontsieren voorhoofden, neuzen en kinnen. En wat je ook maar onderneemt, je kan er niks tegen beginnen. Ik ga ten aanval met zalfjes. Ik schrub, ik smeer, ik krap ze open. Ik knijp venijn in de puist, tot er pus uit komt gekropen. Dan spat ze het bukkel uit elkaar. De etter spettert voor mijn ogen. Geel vocht drijft van de spiegel af. Nu zal mijn puist stilletjes verdrogen. Het geluk is maar van korte duur, want amper 7 dagen later rijst opnieuw een vette brood. Een dikke, rood omrande krater. Dan ga ik voor de spiegel staan, bekijk mezelf en fluister. Sukkel, je hoofd!